Goedemorgen, vrijdagochtend en ik loop buiten met Benji. Even niet een mega rondje, het regent nogal. Ik voel me een stuk beter dan gisteren, maar nog niet 100%. Ik heb nog steeds wel echt last op mijn buik. Geen idee, ik heb wel weer gewoon gegeten, gedronken. Dus we gaan gewoon kijken wat de dag brengt. Marco die gaat zo nog even in bed liggen en dan slaap ik tussen de middag mee met Sterren. Want Marco die moet rond vieren, iets voor vieren weg, want die moet gewoon werken. Maar dat is prima, want dan heb ik alleen maar het avondeten te maken. En Ster op bed te leggen, die andere twee stelt natuurlijk niet zoveel voor. Dat is dan iets. En naar bed, die mogen opblijven. Dus we gaan kijken wat de dag brengt. Maar alle drie de meiden werden pas om 10:50 wakker. Dus dat is al een winst. Zijn de oliepaas, zijn de oliepaas. Ja, we werken eigenlijk elke keer al 6,5 uur of 7 uur soms. Ja. Mama paard en de mama paard en de mama paard gaat zo. En dan? Toekoepapa. En dan papa paard en de papa paard en de papa paard. Gaat er weg! En een oliepaard en een oliepaard en een oliepaard gaat zo. En een papa. En een mama paard en een mama paard en een mama paard gaat zo. En een papa paard en een papa paard en papa paard gaat. Gaat ze weg! Nu even rust. Ik zit even in de auto op weg naar de supermarkt. Het is 11:15 ondertussen. Mila en Lauren hebben echt de hele ochtend, ik denk echt zeker 1,5 uur boven gespeeld. Zo lekker rustig en ze waren echt heerlijk aan het spelen. Maar daardoor durfden we ons ook niet te veel te verroeren. Want waarschijnlijk herkennen mensen dit wel. Dan weet je gewoon dat als je gaat kijken wat ze aan het doen zijn, dat het klaar is en dat ze niet meer spelen. Dus dat is wel super chill. Ster heeft vooral op mij gehangen. Marco en ik hebben ook gewoon echt een beetje op de bank gehangen. Niets boeiends gedaan. We gaan nu dus even naar de winkel. Bij de Lidl zijn van die neppe knoppers nutbars in de aanbieding. En dat vindt Mila echt super lekker. Maar ik vind ze normaal best wel prijzig. Dus ik koop ze niet vaak. En nu zijn ze dus in de aanbieding. Dus die haal ik even. En nog een paar andere kleine boodschapjes. Ik ga ook even kijken of ze nog van die goedkope burrata hebben. Want morgen komen de grote boodschappen. En daar zit... wat zit daarbij? Ja, iets wat ik online had gezien of op een video. En dat was blijkbaar iets op TikTok met tomaat. En dat je een soort tartaar ervan kan maken. Maar dan dus vanaf tomaat gemaakt. Dus ik ben super benieuwd. Maar dat lijkt me lekker met burrata morgen. Dus dat haal ik. En nog even wat kleine dingetjes. Marco is nog niet naar bed gegaan. Doordat die meiden zo lekker aan het spelen waren. Dus dat gaat hij denk ik zo meteen even doen. Ik zit te kijken. De auto geeft aan dat ik hier 15 km per uur mag. Nou, ik mag gewoon 50. Maar het is dus weer een chill dagje. Ik moet ook eigenlijk mijn haar wassen. Maar ik ga echt niks doen. Dus ik denk dat vanmiddag of morgen gewoon doen. Want het regent alleen maar. Dus echt de deur uit gaan we niet. Behalve voor de hond. Oepsie. Meiden waren overigens zelfs zo lekker aan het spelen. Dat ik straks mee moest nemen voor de filmavond vanavond. Sterren is alweer lekker wakker. Lauren zit daar in bad. Kan ik vanaf hier zien. Sterren net ook gebadderd. Maar Mila hoorde dat wij niet met alle kinderen konden gaan lopen nog. Omdat ze allemaal natte haren hebben en het regent heel erg. Nu heb ik zoiets van... Oh, ik wou hem nog zien. Dat ik niet denk dat ze er ziek van worden. Maar het is wel koud met natte haren. Dus ik zit even hier met een kopje koffie. Het is 3:15. En ik ga zo meteen met Mila even de hond uitlaten. Waar ben jij aan toe? Ja, ik hoop dat Gordijn het nog even volhoudt. Kijk uit hoor. Want dit is echt super stevig draad. Heb je alles uit je bed gegooid? Doek erin. Alle twee.
alle twee doeken. Ja, ik ga er zo weer één uithalen. Want anders hebben we geen reservedoek. Nee. Knuffel nee. Erin. Konijn. Ja. Zo. Jella. Ik ga een handdoek voor je pakken. Oh. Ja, nog één. De koe. En de slaapzak kan er ook nog in. Een sterk hier. Eerst de slaapzak erin. Eerst de slaapzak erin. Ik heb hier nog een knuffel. Eerst de slaapzak erin. Wow. Waar is je slaapzak? Daar. Ja. En in je? Betty. Pardon, zeg je dan. Pardon. Doe je hem in bed? En hoppakee. Check. Nou, zo meteen ook nog even jullie knutselplek hier opruimen of zo. Dat is niet lekker. Wat heb je aan dan? Mijn regen. Je regenlaarzen? Ja, maar die zitten er klein. Ja, maar dat wist je toch? Ja, weet ik. Benji is nu nog helemaal blij. Ja, weet je waarom die blij is? Nou? Omdat hij van regen houdt. Ja? Ja, denk je? Nee, grapje. Hij houdt heel veel van regen. Daar valt zelf in. Oh mijn god. Oh. Ja, daarom is hier altijd ijs, omdat het gewoon niet goed wegloopt. Niet door het gas, schat. Nou, wij doen Benji hier geen plezier mee. Ho, ho, ho. Hè, Ben? Maar Benji hoeft niet meer uit vandaag. Dit was het. Doet papa het als hij terugkomt van werk zo nog. Benji vanavond. Moet de hele tijd zo lopen als hij plassen op de grond ziet. Ja. Maar wij moeten ook een beetje doorlopen. Want papa moet zo werken. Hoe? Wij zijn weer lekker thuis, maar we waren echt helemaal nat geregend, Lila. Ja. Dus ik heb weer lekker een zwarte legging aan, lekker warm. Bij water aan het koken om even een simpel pastaatje voor Sterren te maken. Kan ze dat zo lekker eten. En we hebben sinds gisteren, ja, Marco doet dat steeds, de kaarsjes aan. Marco is al werken. Zo gezellig. Maar gaat het goed? We moeten binnenkort even de kerstdoos van zolder pakken, want we hebben nog veel meer kaarsjes. En dan, of vooral geen kaarsjes, ook. Maar ik bedoel eigenlijk van die vaccinelichthouders. En dat is super handig. Ik zie opeens hier een fles olijfolie liggen. Want dan hoeven we ze niet nieuw te kopen, want het tikt allemaal in kosten best wel hard aan. Huh? En verder komen morgen de boodschappen, dit is echt... Met Nutella, daar heb ik dus echt al weken zin in. Het is nu dit weekend in de aanbieding bij de Albert Heijn. Dus ik dacht net, oeh, dat moet ik nog even bestellen. Dus dat heb ik gedaan. En gewoon alle week boodschappen. Dus dat is top. Even de vaatwasser regelen. Thee maken. Nou, lekker. Eens even kijken, want ik ging net even een wasje klaarzetten voor morgenochtend. En toen zag ik waar ik stiekem al bang voor was. De zolder was echt een puinhoop. Oh, je hebt ook echt, maar ze zagen net een spin. Oh ja, dit is echt een stuk beter inderdaad. Jemige. Nou, ik zie geen spin hoor. Hij is weggelopen. Nou ja, het is wel echt beter dan het was. Dus dat is top. Morgen hier even echt puin ruimen. Gaan we nu niet doen. Ster heeft net nog pasta gehad. Het is 5:30. Mijn vader komt zo even iets brengen voor mijn buik. Want het wil echt niet vlotten. Het doet vooral met vlagen zo zeer. Kijk nou. Kijk. Het lijkt echt wel
alsof ik zwanger ben. Nou, dat ben ik dus niet. Maar het is zo raar. Ik weet het niet. Dus mijn vader zei, ik heb wel iets wat je kan gebruiken. Aangezien het ook door de ibuprofen en de paracetamol nog heen komt. Marco is natuurlijk wel gewoon werken. En ik red het ook allemaal prima. Maar het is het nog niet. Oh, ik had hier echt een hele leuke outfit klaar liggen voor gisteren. Kijk. Met die oranje rode broek, geel trui. Ik dacht, dat is vet leuk. Kijk of ik het licht uit heb gedaan. Maar ja, dat heb ik dus niet aangehad. Heel stuk later. Sterren ligt echt al een hele tijd op bed. Wij hebben lekker tv gekeken. Lekker chipjes erbij. En nu is het tijd om de video weer af te sluiten. Ja. Super bedankt voor het kijken en hopelijk tot morgen. Doei doei!